van vieze doeken. Dit klopt niet, kijk dan. Ik irriteer me echt enorm aan die traal. Zwarte details natuurlijk in huis. Het ziet er niet uit als kaas, maar als een soort paté. Deze kast uit te pakken. Een kind gaan adopteren uit een ander land. Ik wil zo lang het huis hier. Zo gaan mijn hersenen. Niet normaal. Good morning, ik ben net wakker. Ik film nu dus heet het een beetje zo dat ik hem neerzet. Waarom? Omdat als ik hem vasthoud is het zo. Dan ben ik zo dichtbij. Omdat ik dus die stand heb ingesteld op mijn camera niet zo schommelt. Want ik probeer mijn vlog altijd te verbeteren. Maar het schommelt altijd zo erg mijn beeld. En als ik de stabilisatie aanzet, dan is het super dichtbij. Dus dan zet ik hem neer. Want dan heb ik ook nog eens geen schommelend beeld. Ik ben echt voor het eerst in 700 jaar eerder wakker dan hij. Hij ligt nog te slapen. Super vreemd. Dat hebben we echt nooit. En ik ben wat vroeger opgestaan. Want ik heb te weinig uren in een dag. Ik word er helemaal gek van. Het enige wat ik gisteren heb gedaan is die foto's voor de kleding maken voor mijn gevoel. Dat kan echt niet. Dus ik ga even wat vuilnisdingetjes doen en een beetje opruimen. Dan ga ik een aflevering bewerken. Ja, ik ben echt letterlijk net 1 seconde wakker. Dus dat en dan naar de IKEA. Ik had ooit zo'n smerige avocado gezien. Gadver. Ik sneem zo door midden omdat ik maar de helft wilde gebruiken. En ik dacht, dan wordt hij niet zo bruin. Maar dit is echt heel viezig. Dit ziet er beter uit. Deze gaat echt vet worden. Ah. Nou, dan weet u in ieder geval wel dat het dus niet een topding is. Aangezien iedereen het loopt te promoten op Instagram. Ja, volgens mij is hij gewoon nu al zijn kracht verloren. Want als ik alles eruit haal, doet hij het wel. En zoveel heb ik er nou ook weer niet in. Met de havermelk en kokos. Hier, ik heb alle bananen eruit gehaald. Er zit alleen dit in. Nee, dat doet het gewoon niet. Oh, dit is mega lekker. Het is gelukt. Oké, we zijn bij de IKEA. We zijn met 2 auto's. Want anders gaat het waarschijnlijk nooit passen. Het is hier echt super druk. Zou dit die van ons zijn? Nou, dit is het. 2 kamer. Ik zit al. Oh, ik heb die kledingkast. Dit is echt heel zwaar. Dit moet helemaal naar boven, hè? Kan het ooit naar boven worden getild? Huh? Hout, volgens mij. Wat een drama dit. Na de IKEA ging ik eventjes katje kruisje bier naar de supermarkt terugbrengen en zo. Toen ging ik even naar de Jumbo en nog naar de Action. Ik heb best wel goede dingen gekocht. Kijk, nu zal het beeld weer wat meer schommelen, maar oké. Sowieso hebben we nu dus beneden een ladekast. Hier een beste tv-meubel en boven een Tisedal of zo kledingkast. Maar dat gaan jullie nog wel zien. Ik heb even kleerhangers gekocht bij de Action. Die zijn er dus weer, deze. Echt precies toen wij gingen verhuizen waren deze hangers er niet meer. Echt een paar maanden dus. Allemaal van die andere hangers in mijn kledingkast, helaas. Maar ik dacht, voor de nieuwe kledingkast kan ik dan die minder chillen gebruiken. En dan kan ik deze weer gewoon in mijn eigen kast doen. We hebben deze lamp. Volgens mij is die super mooi. En dit is allemaal Besta. Ik dacht vandaag in elkaar zetten, maar ik dacht zo bijna om. Oh, ik moet nu echt iets eten. Dit is dus trouwens het blouse van mijn webshop. Hij is echt leuk. Niet super groot. Doekjes. Ik had toch ooit een keer in mijn vlog gezegd dat ik niet zonder dit soort doekjes kan. En nu hebben we het al heel lang niet meer, wat echt beter is voor het milieu. Maar ik maak zoveel sneller schoon als ik die doekjes heb. Dus we hebben ze weer. En ik zag 2 super mooie kaarsen bij de Action. Kijk. Ik weet niet of ze die al heel lang hebben, want ik zag het toevallig. Maar vet pretty. Even zo. Kijk, een mooie kleur. Dit is echt een van mijn lievelingskleuren. Een beetje zo'n rose kleurtje. Ik ben benieuwd of ze goed zijn. Keukenrollen. Voor mijn huid is het misschien beter dat ze op waren, mijn scrubs. Want ik ben echt verslaafd aan scrubben, maar ik heb er even 2 scrubjes gekocht. Het kan echt niet zonder. Ik heb ook nog even deze plank gekocht. En laatst had ik ook weer de Action gekocht. Maar dit is allemaal om uit te testen voor 35. En dit is dus voor baby's, maar ik moest het kopen. Want kijk hoe leuk deze spuugdoek burp cloth. Zeg je dat? Niet cloth, maar cloth. Kijk nou hoe cute. Het is ook gewoon leuk om in je keuken te hebben. Het is schattig. Ze hadden sowieso allemaal hele leuke hydrofiele doeken en zo. Nou, super leuk. Netje avocado's en baby avocado's. Want ik eet heel veel avocado. En die doe ik nog even in de koelkast.
Als je in de koelkast doet, blijft ze veel langer. Maar dan stel je het rijpingsproces uit, zeg maar. Dus deze leg ik op de fruitschaal om door te rijpen en die niet. We hadden de laatste tijd steeds vaker biologische dingen te kopen. Dus voor mijn smoothie heb ik dan biologische spinazie. Dit is niet biologisch hoor, maar vroeger kocht ik bijna niks biologisch. Dus dit zijn blauwe druiven, geen rode maar blauwe. Voor de vlees eten mensen in dit huis. Worst, kip en nog spuitjes, mini en broccoli. Deze, die is dus super droog, maar ik vind hem heel lekker. Kipfilet, zalm, gezoet, gewoon van eigen merk en ongezoet van Alpro. Want die hebben ze volgens mij niet van eigen merk. Die zet ik hier achter. Oh nee, mijn hele zak met opentje. Oh nee. Deze staat bijna vol. Dat betekent dat hier nu zoveel chiazaad is gevallen. Super leuk. Helemaal hierachter. Hierachter. Voor haar. En voor mij. Lekker en is met kokos en niet met room van melk. Dus dat is super chill. Boter om in te bakken, maar dus ook een biologische. En dit vind ik altijd zo'n stom tijdstip, want het is nu 4:30 en ik heb super veel honger. Het is te vroeg om het avond te eten. En eigenlijk te laat om nog iets anders te eten. En voor haar en nog peper en dat was het. Lekker restje van gisteren. Perfect moment om lekker te klussen in de avond. Want hier beneden is het super chill om te klussen, omdat je hier gewoon lekker in de woonkamer zit. Het was al een beetje laat, we hadden geen zin echt meer om normaal, niet per se om niet te koken, maar geen zin in normaal avondeten. Dit is de sojasaus coconut aminos, want ik mag geen soja. Goedemorgen, vandaag is Vadersdag. Ik hoop dat ik straks nog een beetje opgepept ben, want ik heb bij thuis uit eten heb ik zo'n ding besteld. En ik had voor haar dit boekje van Flying Tiger ingevuld. Het is echt een heel stom boekje. Gewoon dit soort dingen. Maar ik vond het wel leuk. En ik ga nu denk ik eventjes door met dit meubel, want daar heb ik al zin in. Helaas doe ik dus altijd iets fout als ik een meubel in elkaar zet, kijk maar. Ik ging alles klaarleggen en haar ging het erin schroeven. Maar ik heb dus fout gedaan, want ik heb bij deze boven de onderkant omgewisseld. En in die handleiding stond echt niet duidelijk aangegeven dat er verschil tussen zit. Maar dit stuk is breder dan, kan je het zien? Dat stuk. Dus daardoor staat de kast nu zeg maar... Nee, de kast staat goed. Oh, hij heeft de boter eronder gezet, zie ik nu. De kast staat goed en de achterkant is dus op zijn kop. Want ik moet het op zijn kop hebben gemaakt. Maar hij zegt dat het niet uitmaakt. Want er komt nog een lade voor. Je gaat het waarschijnlijk toch niet zien. Maar wel stom. Dus ik ga even die laadjes in elkaar zetten. Dit is nog het chiazaad. Ik heb net echt 100.000 chiazaadjes opgezogen. En nu moet ik dit weg zien te krijgen. Echt, hoe dan? Het is gewoon niet te doen. Met al die kabels. Echt een drama. Komt er letterlijk niet bij. Anders krijgen we muizen. Ik denk het niet. Het is echt verschrikkelijk spul. Het lijken wel insecten. Oh, wat een drama. Oh my god. Het eten is er. Ik dacht even de horecastenen. Oh, ronde 1 en ronde 2. Oh, dat is mooi. Alleen de fles alcohol is wel heel klein. Dat hebben we allemaal. Ik weet niet of ik echt een goede heb uitgekozen. Vorig jaar hadden we dit ook gedaan, dat heb ik ook gevlogd. Oké, ik moet niet meteen te negatief doen, maar ik vind het voor €120 niet heel bijzonder uitzien. Sorry. Maar oké. En als je een lade onderkant hebt, dus ik heb die voor de onderkant ge... Ja, dit klopt niet, kijk dan. De beneden is het helemaal zo schattig gemaakt. Ik heb mezelf een beetje toonbaar gemaakt. Zien jullie dat? Uiteindelijk ziet het er allemaal heel leuk uit, maar jullie weten dat ik altijd super kritisch ben. Dus ik ben wel kritisch. Zoals die garnering hierop heb ik zelf gedaan, want het zat er niet bij. En dan vind ik het persoonlijk heel karig en er niet heel lekker uitzien. Dit is gewoon prima, moet je gewoon opwarmen. Dit vind ik er echt niet restaurantwaardig uitzien. En er stond dat er citroen en dille bij zat, zat er niet bij. Dus ik heb zelf de citroen erbij gedaan. Tweede gang, dit is kabeljauw.
Truffel, aardappelgratin, aardappeltjes en wat groenten. Dat is het eigenlijk al. We hebben nog dit hart, maar we zijn super misselijk. Maar ik ben wel benieuwd, want die moet je openbreken met een lepel. We hebben nu meer zin in vrijheid. Dus we gaan lekker sinaasappels eten. Oh ja, we kijken een hele leuke nieuwe serie, Manifest. Over mensen die in een vliegtuig zitten en dan landen ze en dan is het ineens 5 jaar later. En hebben ze allemaal super magische krachten en het is echt super leuk. Dus eigenlijk hebben we super veel zin om nu een lekker serie te kijken. Dus. We eten Bali-stijl kipsaté met kokosrijst en rijst. Ik zeg altijd het rijst. En zelfgemaakte serundeng. Hij heeft dit gemaakt. Super lekker. Heel ziek lekker ziet dit eruit. Het is gewoon kwark, vanille, met wat buraanslag en aardbeien. Oh my god. Hey jongens, wij hebben zo'n afspraak met de mannen van RH Parket. En voor wie de Van Droom tot Werkelijkheid afleveringen kijkt, daar heb je ze ook om hem in ieder geval al misschien in kunnen zien. Want hij gaat ons helpen met de vloer en het pand. Maar nu wil hij ons dus ook gaan helpen met de trap in ons huis. En dat is echt 2 dagen geleden of zo afgesproken. En hij komt nu al langs met stalen. Super chill. Echt een mega chille gozer. En hij geeft ons dan, omdat ik het film, een hele relaxe prijs voor de trap. Echt top. Super leuk bedrijf. Hij is nog helemaal niet zo erg lang begonnen, maar hij loopt super lekker. En hij is dus super snel en vlot. En daar hou ik echt van, want op sommige bedrijven moet je zo ontzettend lang wachten. Toen we dus hier net de sleutel hadden, heb ik ook gefilmd. Hebben we meteen al die vloer, hoe heet het, trappenkleding eraf getrokken. En daardoor ziet het er dus echt verschrikkelijk uit. Sindsdien zijn we hier nog niet aan toegekomen. Dit is de update van TV-meubel. Super mooi. Haas er eigenlijk heet het mee bezig. En nu moet dit er nog allemaal in en zo. En die boxen moeten misschien van de poot af en dan daarop komen. Omdat het anders een beetje vol is. De stopcontacten moeten nog gedaan worden en bla bla bla. Maar goed, we komen steeds een stapje verder. We hebben een pompoensoepje van de Jumbo aan het opwarmen. En ik weet dus niet of we voor zeg maar, zo'n witte trap met van die houten platen erop gaan. Of in het zwart. Of dat we voor een betondoek gaan. Hij gaat ons dus even helpen en adviseren. En neemt van alles mee. En ik kan niet wachten, want ik irriteer me echt enorm aan die trap. En we kunnen het echt niet zelf. Het is gewoon te veel werk. Dus heel blij dat hij er zo aan komt. Ik weet dus niet of we voor zoiets gaan. Of dit. Echt geen idee nog. Tof. Ja, zoiets krijgen we dus. En het is PVC. Ja, super mooi. Zoiets krijgen we dus in de zaak. Hoe tof. Vet. Maar oké, hij is er over 4 minuten. Spannend. De mannen zijn er hoor. En is dit ook hout of alleen beton? Nee, dit zijn alleen de betonlooks inderdaad. Okay. De hout mee, die ligt nog in de winkel denk ik bij jullie. Oh, dat is diezelfde gewoon? Ja, dat is van hetzelfde merk. Ja. Oh ja. Alleen dit zijn weer andere decors. Ja. En dan heb je hier je neusje, die komt er zo bovenop te zitten. En in je neusje verwerken we ook gewoon een strip in dezelfde kleur als de trap zelf. Ik vind die kleur best mooi. Ja, we hebben eigenlijk nog heel veel gedaan. Ja, we hebben ook best wel wat zwarte details natuurlijk in huis. Dus. Ja. Ja. Dat is een leuk kleurtje. Ja. Oké, ze zijn weer weg. Ik weet dus even eigenlijk niet wat zijn naam is. Maar hij was nu dus met een collega. Hij is zo aardig dat ik er gewoon helemaal blij van word. Echt zo'n relaxte gast. Ik heb net ook nog stalen gekregen voor de plinten en het matje in de zaak. Maar dat zien jullie in die andere vlog. Maar hij laat alles hier gewoon liggen. We kunnen alles helemaal rustig gaan bekijken. Als wij doorgeven wanneer we het willen, in welke week, dan komt hij al. Hij heeft echt super veel tijd, terwijl hij ook heel erg druk is. Dus ik ben echt heel blij met deze gozer. Echt heel relaxed. Dus wij moeten even een keuze gaan maken en dan to be continued. Voor wie trouwens de afleveringen kijkt, ik had toch een proefpakket ontvangen van Mr. en Mrs. Watson. Maar ik was dus super dom. Want ik moest gewoon soms nog eventjes wennen aan het feit dat we nu in 2022 zitten. Heb je dat ook? Nou, nu niet meer, maar in januari had ik dat. Dus ik dacht, oh, dit zijn nog een jaar houdbaar. Maar ze zijn dus nu bijna over datum. Dus dit is de kaas die Plantpedagoog gewoon had aangeraden. Dit is haar favoriet, Pepper Jack. Dus ik ga hem gewoon eens in deze normale vlog proeven. Dat is ook wel leuk. Zo ziet het er dus uit. Je moet hem dus koud eten. Vorige keer had ik hem warm, maar hij moet koud. Dus ik ga hem even snijden. Kijk, het is helemaal zo olieig met kruiden. Dan ziet hij eruit als een soort van hamburger. Oh, deze is echt super gemarineerd ofzo. Huh? Dit ziet er bizar uit. Het ziet er niet uit als kaas, maar als een soort paté. Dat is ook leuk. Pittig.
Zo, dit geeft me echt paté feeling. Is dit ook een kaas? Aged wheel, wat is dat? This fiery red wheel is a fermented cashew cheese alternative. Ja, wel een kaas alternatief. Met jalapeno en chili peppers. Oh my god, deze is heel lekker. Deze is super lekker. Maar echt, ik snap wel dat dit haar favoriet is. Het lijkt een beetje op filet américain. En een soort paté. En een soort van, ja, een soort noten, boter. Deze doet me niet aan kaas denken. Zoals die ander. Deze vind ik echt geweldig. Deze komt sowieso. Deze moet op de vegan plank. Deze is echt heel erg lekker. Kijk trouwens hoe schattig. We kregen een filmpje van Elina. Ze is geholpen. Nee, dit was voor ze geholpen werd bij de dierenarts. Zo lief. Zo schattig. Als er geen licht in haar ogen schijnt, heeft ze echt van die zwarte oogjes. Echt zo cute. Hopelijk kunnen we er over 2 weken ophalen. Oké, volgens mij heb ik er echt 1 uur over gedaan. Nou oké, iets korter. Maar om deze kast uit te pakken uit die 3 dozen is zoveel werk. Het is volgens mij bijna allemaal van echt hout of zo. Dus het is super zwaar. En het heeft mega veel onderdelen. Maar volgens mij is het wel echt een vet mooie kast. Ik wou hem vandaag in elkaar zetten, maar het is inmiddels al 5 uur. Kijk, allemaal onderdelen. Maar hier is het niet heel erg slim om in elkaar te gaan zetten. Maar ik denk dat ik hem wel in onze kamer in elkaar kan zetten. Want hij is niet zo hoog. Dus hij past wel hier onderdoor. Vorig jaar was dat een heel drama met die andere kast, weet je die nog? Die moest je zeg maar staand in elkaar zetten. Jongens, ik ben zo goed bezig. Dit is echt een hele goede kast. Hebben jullie ooit zo'n kledingroede opgehangen bij de IKEA? Met dit? Nou, ik niet. En normaal zijn het altijd van die crappy achterkantjes. En dit is een hele goede achterkant. En die zit vast met schroeven. In plaats van 1000 spijkers die scheef gaan. En een soort van systeempje hierboven. Voor mij is het allemaal nieuw. Maar hij is echt, het is echt een hele stevige mooie kast. Wel heel veel werk. Ik ben nu bij stap 25. Ik ben al super lang bezig. Jongens. Ik ben helemaal doel alsof ik een kind ga adopteren uit een ander land. Helemaal excited. Onverwachts komt Elina vandaag. Het kon allemaal eerder. Dat kwam beter uit voor haar ook. En voor ons komt het ook prima uit. Het enige wat nu zo is, is dat we dan zelf naar de dokter moeten om de hechting eruit te laten halen. Volgende week vrijdag geloof ik. Maar ze wordt gebracht ook. En dat vindt het baasje ook gewoon prettig. En dat lijkt me ook heel prettig, omdat het toch wel een kat is die ja, een beetje een rugzakje heeft. Dingen wel spannend vindt. Dus ze kan elk moment komen. En we hebben eventjes snel gewoon een action kattenbak gehaald van 6 euro. En dan voer neemt ze mee. We hebben een aantal spulletjes en dan gaan we later gewoon nog even de echte spullen kopen. Maar ik vind het zo spannend. Het wordt echt helemaal dol. Dus ik zit helemaal uit het raam te kijken en ik heb een knoop in mijn ketting. Ik kan echt niet wachten. En ik wil heel graag filmen hoe de eerste indruk is. Maar ja, ik vind het ook wel weer een beetje raar. Dus ik moet even kijken. Want bij Bobby en Noah, bij mijn vorige kat met Ruben, hadden we alles gefilmd. En het was zo leuk om ook terug te kunnen zien hoe ze dus... Nou ja, toen we Bobby kregen, toen hadden we Noah dus al. En Noah werd helemaal gek. Ik weet niet, volgt iemand me al sinds toen? Want we hadden dus eerst Noah, dat was wel een bijzondere kat, een beetje moeilijk. En hij werd helemaal gek toen Bobby erbij kwam. Ze gingen elkaar echt, hij ging Bobby echt doodmaken bijna. Dat was echt bizar. Maar goed, ik vind het gewoon heel interessant om ook aan jullie te laten zien. Maar, ze kan elke moment komen, ik word echt... Jongens, ik ben zo zenuwachtig. Oh my god, het is geparkeerd, maar ze moet nog even iemand bellen, zei ze. Ik vind het zo spannend, ik ben al zo lang het huis hier, echt. Ik ben zo blij, niet normaal. Zo gaan mijn hersenen. Hoe chill trouwens, deze kattenbak, die is dus maar 6 euro bij de Action. En hij is open, dus dat is niet ideaal, maar voor nu prima. En hij ziet er hartstikke mooi uit. Verder zakken erbij die er precies in passen. En dan dit klontvormende... Je hebt 2 soorten klontvormend. Je hebt ultra klontvormend en hygiëne. We hebben ultra. Dat kost echt maar 3 euro. Helemaal niet duur. En daar staan al 2 bakjes. Dit gaat trouwens allemaal eruit. Hè. We krijgen allemaal nieuwe kozijnen, nieuwe deuren. Dit ziet er echt niet uit. Het is heel oud. Maar we hebben even 2 kleine bakjes vast. Gewoon dat het allemaal onverwacht was. Want we willen wel echt een mooiere kattenbak en zo. Oké, het is hier denk ik wel ruim 1 uur geweest. Ik heb niet gefilmd.
Ik ben echt nu al helemaal verliefd op haar. Hé, hey, Dotje. Oh, ik ben zo blij met haar. Niet normaal. Jullie zien haar nu voor het eerst. Hi, lieve mooie. Ik ben wel relaxed, hè? Ik ben echt zo blij. Ze trekt toch helemaal meteen naar haar toe, want hij is een lekkere rustige man en dat vindt ze heerlijk. En ze ging de hele tijd beneden alles ontdekken, ging ze achter de spiegel liggen. En bij de voordeur hebben ze zo'n hele grote mat en daar ging ik dan op liggen. En dan ging ze continu onder mijn bordje doorlopen. Zo schattig. Volgens mij gaat ze heel gelukkig worden hier. Ze houdt gewoon van rust. En ondertussen is ze wel speels en zo, maar ze houdt gewoon niet zoveel van druk en herrie om zich heen. En daarom is ze dus ook weg, daarom is ze een herplaatser, omdat ze gewoon niet gelukkig was met al die andere katten. En drukke kinderen, want ze had haar dochtertje bij zich, dat vindt ze ook niet zo prettig, merk je. En nu zit ze hier bij haar helemaal. Waarschijnlijk wordt dit mijn uitzicht de komende tijd. De rest van mijn leven. Alleen maar Elina die bij haar gaat liggen. Ze is alleen maar aan het spinnen. Jeetje, hij gaat gewoon dan de hele tijd hier werken met Elina naast zich. Ik zie het al helemaal gebeuren. Ja, de kattenman. Jeetje, wat is het chill, zeg. Niet normaal. Oh my god. Ze heeft allemaal spulletjes meegegeven. Dit zijn dus de brokken die ze moet hebben. Hair en skin, geloof ik. En dit heeft ze, is gewoon zo'n box. Dus dit kan ze ook krijgen, maar dit hoeven we hierna niet meer te kopen. En dan moet ze dit soort zakjes vlees. En we moeten er nog een spuitje geven, één keer. Met dit. Morgen de laatste keer. Omdat ze dus gesteriliseerd is. En ik ben helemaal verliefd op haar. Ze zijn niks alles nu maar gewoon even door elkaar. Puur omdat we dit van haar gewoon gekregen hebben. Maar dit hoeven we dus niet meer te kopen. Omdat ze thuis ook allemaal kittens heeft. Heeft ze thuis gewoon allerlei voer door elkaar heen. Free. Super lief, ze heeft nog geld achtergelaten voor als ze naar dierenarts moet om de hechtingen eruit te halen. Ze geeft hem een brokje, ze is echt zo lief. Oh, je had het tegen Elina. Die dacht je aan bellen als jij, hey, hoe gaat ie? Ik ben zo blij dat ik poes heb. Elina, ik ga even je brokjes vullen. Het is nu al helemaal nat hier. It's raining tacos. Deze kunnen we gewoon bewaren voor als ze naar de dierenarts moet of zo. Hoi Dotje. Ben je nog een beetje bang? Ik wou juist weer met jou beneden gaan chillen, want dat vond ik net zo gezellig. Wou ik even laten zien hoe schattig we hier gingen chillen. Kijk, hier zat nu de kattenman. Net gingen we de hele tijd hier zo zitten. Dotje. Ga je weer achter de spiegel? Hoi schatje. Hey. Het ging je de hele tijd onder mijn benen door, weet je nog? Hi, Dutje. Hi, Dutje. Ga lekker spinnen. Hé, hey, daar is de postbode. Nou, hoe gaan we dat dan doen? Hi. Hoi, alsjeblieft. Dankjewel. Doei. Dit is echt super goed allemaal. Nu kunnen we gaan kijken hoe erg jouw drolletjes stinken. Ze doet het zo goed dat ik echt niet verwacht zo snel. Liefje. Eventjes de drol verstoppen. Na een paar uur gaat ze eindelijk spelen. Doe je toch het? Ze heeft echt alleen maar op de bank gelegen. En nu wordt ze een beetje getriggerd. Nou, we hebben nog geen speeltjes, dus we doen dit. Nu al klaar. Oké, jongens, bedankt voor het kijken naar deze weekvlog. Geef een duimpje omhoog en laat vooral reacties achter. Dat is nog veel leuker. En ik hoop jullie te zien bij een volgende vlog. Doei!